Het hele weekend leidt de E10 eruit. Het verkeershart van de provincie tussen Noordoost-Friesland en Ljouwert is van Tongersdejoen onder mijn mandje te mogen 6 uur afsluiten. Eigenlijk ben we alleen maar met groot onderhoud bezig van het kruispunt. Wat houdt het in? Dat houdt in dat wij eerst een laag asfalt eraf frezen en dan vervolgens eigenlijk weer een lager opbrengen. Dat is kwart zijn wat we doen. Er komt wat meer bij Sjen. De markering wordt opnieuw aangebracht. De lusten worden er opnieuw insliepen voor de VRI. En er is nog wat groenwerk en wat straatwerk. Nou, dat is het eigenlijk. De omleidingen worden verzwaard door Traffic Service Nederland. Maar een variëteit van 50 rond 60.000 borden, zoen je ze dat met slagje. Dochs wie het wel een put. De grootste uitdaging, ja, dat is om op die dicht te krijgen eigenlijk. Ja, het maar om 6 uur, 1800 uur moest er dicht. Dan is het kwestie van, ja, je wil ik net de betier beginnen, maar je mag ik net een minuut te laat werden. Dus we gaan zeggen van, we pakken elk een hoek, mijn collega's en ik, de jongen die de buren zetten. En dan is het kwestie van, we zijn om 11 jaar begonnen, stiekem bij boerdergebieden. Dan werken we van boeten, nou werken we naar binnen en strik 600 uur weer dat tegen. Met 10.000 auto's die het normaal passeren je dijs, wie het voor de provincie ek een aardige klus. Ja, tuurlijk zit er wat uitdagingen in, want het is natuurlijk was het Zeist een heel druk punt. En hoe ga je het verkeer dan zo omleiden dat ik voor de omjouwing de minste problemen jouwt. Daarom ben ik in een weekend uitgekomen, kort maar hevig, oors dan hier de oerlijst volle langer west voor de hele omjouwing. Het jouwt altijd probleem, want er zijn altijd mensen die proberen je toch een wij te vinden, boeten de omleiding om. En ja, dat beziek je we zo behind mogelijk te houden, maar ja, dat lukt net altijd. Om alle omleidingen aan te gaan, wordt er nogal wat gebruik maken van bewegwijzeringsborden. Ik ben mooi vrachtje beurten, ja. Ik kies hem opteld, ik meen op hem haast 400 beurten kan. Nou, we gaan een vrachtje uit collega's uit Zeeland, uit Goes, een vrachtauto volkomen. We gaan nog vestiging in Ossen, daar gaan we wat wij halen en dan is het kwestie van printen, plakken en zetten. Nou, daar ben we haast, ik denk een week maar bezig geweest in de voorbereiding. Mandje te mogen 6 uur kunnen automobilisten weg gebruik maken van het kruispunt.